Hé man, collega's. Mijn collega's. Ik ben nu pas klaar met werken. Het is 12 uur 's nachts. Dit is mijn hotelkamer. Goedemorgen, hier ben ik. Ja, ik ga nu naar mijn nieuwe kamer. Aan het ei. Keuken, inductie. Vaatwasser, alles erop en eraan. Nou ja, vriendin kwijt. Maar elk voordeel, of elk nadeel is een voordeel misschien. Volgens Johan Cruijff. Ik ga zo naar het werk. En, daar ben je maar weer. Hey, lelijke Sjoerd. Even lachen. Hoe is het, Sjoerd? Voor de Friese televisie. Godsamme, ben je lelijk, man. En bedankt. Vandaag is er een beetje een doorbraak. Mijn kunstwerk. Ik ga vandaag met de chef patisserie van het hotel gaan we iets heel moois maken van een heel speciaal soort suiker. Dus het wordt erg spannend.